allemaal. Oh, wat is het spannend. Nee, hè? Zo. Ruimen. Keurig. Oh, dat was braaf, zeg. Super. Ja, braaf. Keurig. Die wil echt graag. Heel graag. Keurig, wijfie. Super. Kom maar. Kom maar. Goed zo. Heel goed. Super. Super, wijfie. Ja. Heel braaf. Ja, keurig. Goed zo. Die was goed. Dat is netjes. Super dan. Even een time-outje. Super. Klasse. Zo. Ik viel. Keurig. Kom maar. Dat was goed. Oh, ja, dat moet even, hè. Ja, we hebben al heel veel moeilijke dingen gedaan. Super. Goed zo. De kant weer langs. Super. Goed zo. Keurig. Super, wijfie. Die is moeilijk. Grappig. Kom eens. Keurig. Bijna keurig hoor, dat was goed. Super, en moeilijk is dat hè, zo'n klein plankje met zo'n groot lichaam. Super. Klasse, dat was hem. Zie je wel? Echt wel. Echt wel goed. Keurig, dat was hem. Goed. Super. Zo is een applausje. Keurig meisje. Goed zo. En zo naar kijken, hoe kan ik die nou pakken? Keurig. Dat is mooi. Goed zo. Yes! Je moet hier helemaal niet in, hè? Jeetje. Dat is helemaal. Goed zo. Nog een keer. Kom maar. Doei, doei. Doei. Ja! Goed hoor. Hoppa!